De traditionele grote optocht in Venray ging dit jaar helaas niet door. Maar daar liet de Sisleybrand en een deel van VC het centrum het niet bij zitten. Zij trokken namelijk op eigen gelegenheid wel door de Venrayse straten en voltooiden zo hun eigen mini-optocht. De meren ligt verlaten, er is geen mens op straat. Ik snak nog vastelovend, ik krijg het rustig kwaad. Maar dan gaat het gebeuren, de haas komt uit zijn hoofd. Wij zullen wakker blijven, die dag lang uit de mond. Wij komen